wie start altijd met een begintune. En dat is een teken, er zitten nog gewoon een thee. Maar dan denk je, hoe belikst je in de theekop gedaan zetten en op een vlier. Dan moet ze staan. Ja, dan ben je best wel streng, hè? Ja, dat is het. Tja. Dat we even één keer droeg. Maar juist beginnen. Stap voor. Rust, voor. Nou, Fenna en ik, mijn zusje en ik, die ben begonnen met een demo te gaan op het Squalleplein, hier in internaat. En er kwamen een stikken wat vrouwen op aan, die hadden er wel zin in. En nou, ze staan gewoon dan niet, dan ben het groeit. Die gingen weer een paar aan en er kwamen weer een paar bij. Hoe is je rolverdeling? Gerry leest uit en ik door de muziek. Is Gary nou de baas? De baas? Nee. Waarom heb je met Countryline virus? Geen idee. Ja, dus memmen die ben er altijd mee begonnen. Ik ben als lietje jonkje wel mij geweest en dan mij op les en dan de hele jongen zien. Ik vind het prachtig, is de hele jongen wel de zien. Dit is helemaal zijn eigen keus. Echt niet? Ja, maar hij is de maas zelf wel vrij. Ja, we vregen het nog even. Ja. Het is echt vrije keuze. Je vindt het echt zelf niet heel leuk? Prachtig. Ja, En wat is er zo leuk aan? Het is een stukje ontspanning. Het is gezellig, het is een hele mooie sfeer die eromheen zit. En, je komt elke week weg. Country dansen vind ik mooi, muziek vind ik mooi. En nog steeds, en we dachten misschien nog wel 30 jaar, wat het meer is. Ja. Het is net ouderwets, omdat je het al 30 hier doet. Country dansje? Maar we ze eruit schoppen of? Ja, nou is het voor het gebeurd. En 5, 6, 7, 8. Je hebt net een partner nodig. Je kiest zelf alleen het dansje. Stijldansje, je mast maar staan. Ik maak nou heel leuk doen, hè? Ja. Dit is een hele leuke ploeg, mensen. Dat doe je oors net. Nee. Nee? Nee. Wat dan? Ja. Dit is gewoon een hele leuke groep. Ja? Dansers, ja. En ze willen ook wel luisteren? Nou, soms wel. We hebben ook demonstraties. Dan hebben we dit pakje aan. We hebben nog een Friese blouse. Met een Fries strikje voor. Het verveelt nooit. Nee. Echt net, nee. Dat maakt het wat los bij jou. Ik vind het machtig. Ja.